Ik ben in onder de indruk geraakt van een oude kermisattractie. Dat weet iedereen al. En die kermisattractie die werd door diverse ondernemers ook in parken gebruikt. En het was dan een schommelachtig geval waarom in een cilinder een kamer draaide. Laten we het eenvoudig houden. Een kamer waar de vloer boven kwam te liggen, een plafond onder en noem maar op. En nou ja, met de zijkanten van die kamer. En ik vond het een hele leuke ervaring om dat te ondergaan. Maar het stelde niet zo heel veel voor. Het zette je wel een beetje op een verkeerd been. En dat had je ook al bijvoorbeeld bij het gekke gebeuren van Casa Magnetica. Casa Magnetica, daar worden de ogen voor de gek gehouden. Wat schuin is recht en wat recht is schuin, maar dat zie je niet omdat je dus gewoon je hersenen doen niet meedoet op de juiste manier. Nou, en dacht ik, zoiets moet ik hebben. Maar als ik dat ga doen, dan moet ik zorgen dat juist die omgeving zoveel invulling krijgt en zo sterk is dat het echt, nou ja, smashing wordt, een groot Engels woord ervoor te gebruiken. En ja, om toen ik daarover aan het denken was, dacht ik, ja, ik moet het toch ergens een thema geven en dan dat thema. En dan komt er heel spontaan bijvoorbeeld het thema van de bokkenrijders. En ik zit dan te denken aan een hele grote ruimte in die tijd waar ongeveer zo'n 200 man op een schommel zouden zitten. Nou, zo groot is het niet geworden. Er zitten nou 80 op een schommel. En het verhaal, dat vond ik wel leuk om dat zo te verzinnen dat het in de buurt van de Efteling ontstond. Maar de bokkenrijders en de geschriften die over dit fenomeen gingen, die melden dat het een Kempen situatie was. In de Kempen hadden ze het erover. Maar ik denk, ik trek ze er gewoon bij. Ik verzin een vent. En die vent die komt uit Noord-Zand. En die heet Lodewijk. Of naar de hand werd het Hugo. En nou ja. Ik vertelde toen maar mijn eigen sprookje. En kijk, je moet altijd goed oppassen in je leven. En je moet geen rotzooi uithalen. Nou, wat kun je nog beter laten doen om dan zijn kerk te laten overvallen. En omdat, ja, Poppel voor ons een bekende plaats was, of noem maar op. Dan, ik denk, ik ga daar in de grens iets zoeken. En zo kun je dat hele verhaaltje zijn eigen gang laten gaan en alles dan vastplakken. Nou, wat te gebruiken is. Nou, en dat is dus ook gebruikt om zo'n sprookje op te zetten.